is Esther Snickers en ik ben de oprichter van CISO. CISO is een wereldwijde platform waar je een opsteller kan vinden voor een opstelling bij jou in de omgeving of online. In deze podcast, Aan de Keukentafel Bij, maak je kennis met opstellers. Zij vertellen over hun achtergrond en over het prachtige werk dat zij verrichten. Goedemiddag Lies. Welkom. Dank je. Leuk om jou met jou een podcast op te nemen. Ik heb jou op de social media wel voorbij zien komen. We hebben elkaar nog niet in persoon ontmoet. Ik hoop dat dat de toekomst nog gaat brengen. En ik heb je gevraagd voor een podcast omdat ik vind het interessant wat je doet. Omdat je de opstellingen ook combineert met gezondheid. En dat vind ik al een hele mooie... mooie bewoordingen. Je hoort ook wel ziekte en symptomen, maar ik vind gezondheid, dat resoneert beter bij mij. Dus ik ben heel benieuwd naar je achtergrond en naar het mooie werk wat je verricht. Welkom. Dank je. Mijn achtergrond, ik kom uit een totaal andere achtergrond, maar dat heeft ook mij bij de opstelling gebracht. Ja. Ik kom uit die achtergrond van Ayurveda. Ik doseer al 23 jaar die Ayurveda, die Indische geneeswijze. En in mijn opleiding worden we geconfronteerd met ziekte, chronische aandoening, ook de dood. En ik denk 15 jaar terug was er een van onze studenten heel gemotiveerd. Maar die had op een bepaald moment kanker. En toen zochten wij binnen de Ayurveda wat je allemaal kon doen voor kanker. Ja, ik was dan 10 jaar bezig, maar uiteindelijk, als je ziet, dat is nog niet zo lang in het veld van Ayurveda. Dus we zochten binnen de Ayurveda, ook buiten de Ayurveda, wat kon ik doen. En toen kwam, die student van mij heeft ook heel veel zelf gezocht, en die kwam in contact met opstelling, de onderstroom van haar ziekte, en ook bij traumawerk. En dat heeft mij enorm geraakt, en ik ben dan ook opstellingswerk beginnen studeren, traumawerk. En ik heb daar dan wel een beetje mee geëxperimenteerd, zo met dat opstellen. Maar goed, ik had veel werk met die Ayurveda en er zat daar geen flow op. Ik had ook niet het gevoel zo, ik was niet zo zelfzeker op dat moment van wat ik deed of kon of zo. Maar goed, dat heeft heel veel in proces gebracht. Uiteindelijk heb ik het boek gelezen van Stefan Hausner. En dat was voor mij een eerste doorbraak. En ik ben dan in mijn praktijk, ieder cliënt die kwam voor Ayurveda, heb ik zonder vraag gewoon stenen, dan later poppetjes genomen. En heb ik een gezondheidsopstelling gedaan. En daar had ik een klik mee. Ik voelde dat ik dat kon. Ik beheerste dat. Dat was 1-op-1. Dat was ook veel rustiger en veiliger voor mezelf. Mm-hmm. En ja, daar ben ik dan beginnen mee werken. Tot nu in feite. Ja, dat was een eerste doorbraak, zou ik zeggen. Ik heb dan ook veel voordaan van Kampenhout. Vanuit zijn shamanisme heeft mij ook diep geraakt, omdat hij veel creatiever met die opstelling omging. En dat ook veel breder zag. Dat vond ik ook interessant, ook vanuit Ayurveda. Dus ja, vanuit die Ayurveda, ik kwam dan bij traumawerk en opstellingen en dat soort dingen. En uiteindelijk ben ik dan ook terecht gekomen bij in de Ayurveda zelf. Hoe gaan zij met trauma om? Dan heb ik ook in India, ben heel veel in India geweest, in contact gekomen daar met de psychiatrie, Ayurvedische psychiatrie. En dan ook heb ik een veel ruimer beeld van die mensen gehad over gezondheid. Dus in Ayurveda hier is meestal gefocust op lichaam, voeding en massage en constitutie. En dat is allemaal wel belangrijk. Maar Ayurveda is veel meer. Dat is ook iets dat niet altijd doorkomt bij de mensen. Dus ik heb dan ook een nieuw boek geschreven, Trauma en Ayurveda. De behandeling zijn Ayurveda. Ik volg daar dan ook de 3 lagen van geneeswijze in Ayurveda. Dat zijn de lichaamsbehandelingen, de mentale behandeling, maar dan ook de spirituele behandelingen. En dat zijn dan de rituelen. En daar heb je een heel grote link met opstellingen natuurlijk. Omdat je dan, zij doen al vooroude rituelen. Ik heb dat zelf allemaal mogen meemaken. Ik heb daar mooie ervaring mee. Die dingen doen ze. Ik heb dan ook wel opleiding gevolgd bij bijvoorbeeld de Ria die werkt met Afrikaanse opstellingen. Ik heb daar ook les van die Afrikaanse vrouwen, die Zulu-cultuur. Die zeggen, Bart Hellingen heeft het wel van ons gehad. Dus wij zijn de school.
Ja, dat heeft zo, ik ben zo'n beetje van het een naar het ander gaan slingeren. Zo de Ayurveda verdiepen, dan opstelling verdiepen en zo. Ja. Ja, mooi. Want wanneer ben jij met Ayurveda dan in aanraking gekomen? Wanneer was dat in jouw leven? Dat is 25, 26, 27 jaar terug. Ik was toen heel zoekende van. Gezondheid is eigenlijk een heel diep thema. Ik heb het ook ontmoet in opstellingen. Gezondheid, dat, allee, die levensmissie, dat gaat heel diep zo. Had ik zo'n verlangen van wat is nu een goede geneeswijze die body-mind gaat? Ik liep met die vraag. En ik zat toen ook in een NLP-opleiding, omdat ze heel veel met de mind werken. Maar ik had ook een natuurwinkel. Dus en daar was het al met de kruiden en de supplementen en zo. En toen op een dag, ja, heel verhaal, heb ik beslist om naar India te gaan. En ik heb een reis gemaakt naar India. En ja, op een bepaald moment hadden we daar, dat was met een groep die niet mijn genre was om samen te reizen. Dus ik heb dan vrije momenten ook alleen rondgelopen in de straat van India. En ik zag daar die grote kruidenwinkels. Hé, daar lagen dan hopen kruiden, wortels en van alles. En ik ging daar binnen gewoon uit nieuwsgierigheid, uit vaknieuwsgierigheid. En toen was er daar een arts. En ja, wat is uw probleem? Zegt hij. Ik zeg, ik heb niet echt een probleem. Maar goed, en hij zegt, kijk, ja, ik ga een keer een pols nemen. En dan mijn pols. En dan zei hij, ja, kijk, dit en dat. Een beetje van alles van mij. En dan nam ik die producten en dat was, ja, dat was zo een heel speciale ervaring zo. Dat was like iets dat in mij opende zo. Ik had ook het gevoel, ik ken die Ayurveda. En ik ben naar huis gekomen en ik ben een opleiding beginnen volgen Ayurveda. Ik ben dan snel maar gestart met die opleiding. Maar ik heb dat in het begin gecombineerd met intuïtief werk. En Maar daar dat zit heeft... al een stukje natuurlijk ook van het opstellen in het innovatieve. Tuurlijk, Ja. intuïtief werk, een stuk processen helder maken via NLP-oefeningen. En zo, ja, ik had daar een heel leuke mix en combinatie van. Maar uiteindelijk is er ook iets heel traumatisch gebeurd. Op een bepaald moment zeiden mijn studenten, dit is geen Ayurveda, je moet daarmee stoppen. En ja, goed, ik was daar niet blij mee, maar ik voelde ook, dit stroomt niet meer. Ik heb dan ook meer met Indische dokters en zo gewerkt. En dat beginnen uitsplitsen. Ik doe Ayurveda en ik doe opstelling. Twee verschillende dingen. Ik heb dan ook twee verschillende websites gehad. Nu is alles weer samen. Maar nu, ja, door Daan van Kampenhout, ik heb nu een belangrijke opleiding. Ik heb dan bij Hylke Bonema het laatste jaar gevolgd, die dan ook heel duidelijk is over het shamanisme. En dan ook die Ayurveda merken van, Ayurveda staat maar één poot in het shamanisme, is één deel. Heel erg gebaseerd op het shamanisme, maar is ook, ja, ik ga nu mijn Indische filosofie uithalen. Dus je hebt de Kali Yuga, de nieuwe tijd, die nu een heel donkere tijd is. Shamanisme is vroeger. Dus Ayurveda komt uit dat shamanisme, maar is eigenlijk een beetje de nieuwe vorm voor deze tijd. Maar die kent die drie lagen. Uiteindelijk, ja, shamanen gaan ook met de ziel werken, maar in Ayurveda, nu, dat is ook maar met corona dat ik die teksten veel beter ben begrijpen of nog een nieuwe dimensie heb ervaren. Ayurveda zegt ook van, kijk, wat is het doel van Ayurveda? Ja, uw lichaam, uw zintuig, uw mind, uw ziel en uw spirit. Dus die vijf lagen, dus die bovenste twee zijn meer shamanistisch, de onderste drie zijn meer fysiek, dat de meeste mensen wel kennen in Ayurveda. Dus ik heb eigenlijk mijn eigen model in Ayurveda verruimd. Waar eigenlijk opstellingen nog veel meer een plek vinden. Dus want ik werk nu vooral, ik doe eigenlijk geen opstelling zo van de een naar de ander en die zijn probleem en die zijn probleem. Ik doe dat niet. Ik werk eigenlijk met innerlijk proceswerk. Dus ik heb, en ik werk heel veel online. Met corona, ja, is dat allemaal opengetrokken en dat lukt zeer goed. Ik werk rond thema's van alles, maar ik werk nu vooral rond die vijf lagen. Dus ik werk van die gezondheid, de structuur vanuit Ayurveda, die niet alleen over de gezondheid gaat, maar ook over de menselijkheid. En daar werk ik mee met opstellingen. Jouw lichaam zijn, voelen van, je kunt voeding opstellen, maar je kunt ook andere zaken opstellen van, hoe is jouw relatie met je lichaam? Hoe is jouw relatie met je zintuigen? Hoe is jouw relatie met je mind, met je emoties en dan ook relatie met de ziel en ik zou zeggen, met uw zielsmissie. En dan ook die grote spirit, wat dat Ayurveda dan Brahma noemt, dat noem ik dan in opstelling. Je spirit, ja, je moet een beetje je keuze van je woord te zien in welk veld hij zit.
Zit ik in een Ayurvedisch veld, ga ik meer Ayurvedische taal gebruiken. Zit ik in een puur opstellingsveld, hou ik mij een beetje in dat ik geen Ayurveda gebruik. Zo, het is een beetje afwegen en voelen. Ja, het is ook een beetje aftasten wie je voor je hebt, denk ik. Of, ja. Waar, ja. Ja. Ja, dat hij dezelfde taal spreekt. Ja, tuurlijk. Maar als je het zo op die 5 lagen hebt, dan hoe moet ik dat dan zien? Doe je dat meer in trainingen of doe je dat op 1-op-1? De structuur die ik vooral nu aanhaal in mijn online workshops. Dus ik heb een cursus gedaan van herstel je zielscontact. En dan zijn we, dat was de structuur van, zijn we rond die 5 lagen heb ik oefeningen gedaan. Met opstellingen in kleine groepjes, wat online zeer goed gaat, zo met maximum 3-4 mensen. Ook met tekenopstellingen werk ik. En dan ook eens een startmeditatie. Zo. Ik vind het heel belangrijk dat mensen tot hun gevoel komen. Ik kan dat verklaren vanuit Ayurveda. We zijn in de Kali Yuga, de 5 elementen zijn aanwezig. Dus die belichaming moeten wij optimaal benutten. Een opstelling moet je belichaam doen. En ook is het belangrijk van te voelen en te ervaren. Ik zie dan ook, als ik dan 15 jaar ervaring met opstelling hier en daar te doen. Ja, ik merk dat daar soms een beetje in tekort geschoten wordt. Hier wordt een opstelling gedaan, maar mensen zitten in de mind. En een goede representant, voelt. En ik vind soms dat in opstellingsland daar heel weinig aandacht voor is. Voor dat voelen, dat pure voelen. Mm. Ik werk ook niet met zinnetjes of dingen. Dan ga je uit je gevoel. Dus voelen en voelen wat er verandert in je opstelling. Ook al is het 1-op-1. Mm-hmm. En ik heb het idee dat dit heel essentieel is. Ik heb vanmorgen ik heb nu een opleiding 1-op-1 opstellen online. En vandaag heb ik een soort eerste opstelling. Ik leer het dan stap voor stap. Maar ik heb geen interventies gedaan. Ik heb dat bewust gekozen. Ik heb mensen door het verhaal, door de opstelling laten gaan. En dan heb ik nadien gevraagd, kijk, wat is het resultaat? En iedereen zei, mooie verhalen, ruimte, liefde, dit, dat, al die mooie dingen. En toen zei ik op het laatste, kijk, ik weet niet of het jullie is opgevallen, maar we hebben zonder interventies gewerkt. En toch hebben we een mooi resultaat. Ja, en wat bedoel je bij interventies? Bedoel je dan echt de woorden of ook verschuivingen? Ja, verschuivingen, dat is iets dat spontaan ontstaat. Ik vind dat op zich geen interventie, je stuurt daar niks in of zo. Een interventie vind ik bijvoorbeeld de zinnetjes die uitgesproken worden. Ja. Dat vind ik een interventie en dat is ook de interventie die ik mensen gebruik. Dan heb je ook de interventie die misschien meer komt uit innerlijk kind, waardoor en dat is zeker belangrijk bij trauma en preverbaal trauma, dat je mensen bij een soort nieuw gevoel brengt. Je zet er iets bij, een metafoor of het gevoel van vertrouwen, van liefde, knuffel. En dat geeft rust op die kleine, zo zijn die kleine ik van jou, dat kleine, dat jonger zelf van jezelf. En dat is een interventie en dat heeft inderdaad ook effect. Ja. Maar ik vind een heel groot effect, het grootste effect waar je naar streeft, is vooral het helder maken. Want als mensen zwaar getraumatiseerd zijn, moet je niet met interventies afkomen. Maar gewoon helder maken. Neem ze misschien te voelen, het is niet te veel gebeurd, ik ben niet te veel gestuurd. Maar uiteindelijk werkt het wel in het onderbewustzijn. Ik vind dat ook belangrijk vanuit ziekte. Mensen die bij mij komen, die kennen soms niks van opstellingen. Dan moet je niet hard met dingen beginnen, die moeten zachtjes werken. En ik heb ervaren, het gewoon helder maken en het zichtbaar maken, is eigenlijk een interventie op zich, maar een hele zachte. Ja, maar ook al gewoon, dat heb ik ook ervaren, als het alleen maar neerzetten, hè, dat ze denken van ja, ergens wist ik wel, weet je, ik wist het ergens wel, maar als ik het zo zie, dan, nou ja, dan komt er eigenlijk wel een, weet je wel, dan is dat al vrij groot. Ja, je krijgt nieuwe inzichten. Ja. Daken die ervoor een bepaald idee had, maar door uit te leggen, kom je tot een nieuw verhaal. Ja. Maar voornamelijk ook het bewust worden en het uitspreken van de sensaties en de gevoelens en de emoties die je ervaart. Ja, vooral uitspreken van sensaties, inderdaad. Maar geen zinnetjes. Ja. Dat vind ik ook belangrijk. Daar heb ik ook in trauma werd wel geleerd. Laat gewoon de mensen hun verhaal doen en laat ze spontaan dingen verschuiven en een gevoel vertellen. Ja.
Dat is eigenlijk meer, ja, het klinkt als een interventie, maar eigenlijk doe je niks. Het is zo, ontstaat meer uit het niks dan gewoon helder maken. Nou ja, je zet het vanuit het onderbewustzijn neer eigenlijk, hè? Ja. Je maakt het bewust. Dat is al, wat jij zegt, ook dat is eigenlijk de grootste stap eigenlijk al. Dat is waar, zeker weten. Absoluut. En ik denk dat dat ook een uitdaging in opstellingen is om dingen te vertragen. Omdat het hoofd kan heel snel, maar het lijf gaat veel trager. Daarom is het belangrijk van naar je gevoel te gaan, het lijfelijk voelen. Als ik opstellingen begin, zowel online als live, werk ik eerst rond het voelen. Ik heb daar zo wat dingetjes voor. Ja, ik laat mensen voelen en dat doe ik dan ook met muziek en dan laat ik ze... Ja, de Tandava-dans komt uit de tantra-wereld, maar ik laat mensen heel gevoelsmatig die tantra-dans voelen, welke bewegingen in hun lijf wil maken. En als ze dan een opstelling doen, dan zeg ik die mensen, dans gewoon. Voel de beweging in je lijf. Meer moet je niet doen. Ja. En dat werkt dan, want ik vind opstellingen, dus mijn visie is, moet je voorbereiden. Mensen zeggen, kom van hier, kom van daar, ik heb dit, dat is allemaal goed. Maar als ik begin altijd met een voorbereiding, mensen naar hun gevoel brengen. Ja, eigenlijk dus, de hectiek van alle dag, kunnen ze zeg maar, ze kunnen loskomen van de hectiek van alle dag, zodat ze bij jou daar in het hier en nu zijn. Ja. Doe je dat te zeggen? Ja. Ja, en ook niet alleen de hectiek van alle dag, maar ook met alle visies, dat ze ideeën dat ze van elders meebrengen. Ja. Gewoon naar hun gevoel. Ja. Ja. En dan staan ze heel dicht bij zichzelf en dan kun je ook goed werken. Dus dat niet alleen voor hen, ook voor mezelf. Ja. Ja, want kom je dan ook wat in een hogere energieveld? Voel je dat zo? Ja, het slaagt meer. Het kan dan ook heel heftig worden dat dingen naar boven komen. Ja. Ik denk nu aan een paar weken terug had ik een. Ja, die gezondheidsopstellingen. We hebben rond die 5 lagen gewerkt. Kun je de 5 lagen benoemen? Dat vind ik wel interessant. Het lichaam, de zintuigen, de mind, mind en emoties, de ziel en dan spirit. Ja. Ja. En ik laat ze dan in contact komen met die 5 lagen, met de oefening. Ik werk heel veel met de mini-opstelling, ook live. Ja, ik wil vooral met die opstelling gebruiken om te reizen doorheen thema's. Dus ik had mensen zeggen van, kijk, de voorouderlijn, de vrouwenlijn. En iemand staat voor de emotie van de vrouwenlijn. Het liep allemaal goed, maar er was één groepje die zei... een vrouw zei, ik ga dat niet, ik heb erin gestaan, maar ik kan dat niet aan. Ik doe dat niet. Goed, ja, ze had niemand tekort. Ik zei, goed, ik sta erin. Hup, ik spring daarin. En ik voel in en ik voel in, inderdaad een intense pijn, maar ook een intense boosheid. En ik kijk naar die vrouw, ik zeg... Wat is, het was niet de bedoeling dat iedereen dat uitlegde, maar ik had zoiets van, wat is er hier in jouw voorouderlijn? En toen vertelde hij dat zij, haar moeder, dat is de Belgische geschiedenis van de kolonisatie, haar moeder is een halfbloed, metisse noemen ze dat, en die zijn in feite allemaal weggenomen van hun moeders, heel onrespectvol, en in Belgische weeshuizen en ja, verkocht voor adoptie. Kort uit de bocht. En ja, dat was heftig. En toen begreep ik het ook. En, allee. Dus, maar mensen waren heel voelend. Ze konden ook voelen. Nu, voor mij heeft het dan dat in beweging gebracht dat ik nu 12 juni een opstellingsnamiddag doe rond dat thema kolonisatie en limitissen. Dat is dan voor mij het gevolg. Maar ja, mensen zijn goed voorbereid en dan verschieten ze soms van wat ze voelen. Ja, mooi hoor. Want dat is wel nodig. Ja, natuurlijk. Ja. Ja, ja. Ja. Weet je nog jouw eerste opstelling? Weet jij dat nog? Nee. De eerste keer dat je een opstelling... Ja, er was iemand uit mijn opleiding die zei, ik heb een opleiding gedaan en dan heeft zij ook iets gedaan. Maar ik herinner niet mijn opstelling daarin. Nee, oké. Okay. Het was ook totaal... 15 jaar geleden was dat ook totaal anders. Ja. Maar toch heeft er iets gegrepen waardoor je er nu... nou ja, je eigen vorm... Zeker weten. Ja. Ik had toen het gevoel wel een klik van... Dit is iets voor mij. Ik kan dat ook. Dat was heel duidelijk. Dat herinner ik me nog. Ja.
En wat was het dan? Was dat dan dat intuïtieve werk? Ja, ik deed al intuïtief werk, maar dat was op een andere manier intuïtief werk. En ja, dat ging buiten de grenzen van de Ayurveda. Ik heb heel veel intuïtief werk binnen die Ayurveda, die doshas en die datas en al die dingen gedaan. En dat was erbuiten en dat was, ja, dat gaf sens, zo die onderstroom zo. Al was dat ook heel erg met vader en moeder, dat was het verhaal, de echte klassieke familieopstellingen. Ja, dat raakte mij vooral dat dat ook intuïtief en voelend was. Ja, ja. Dat heeft mij wel geraakt. Ja. Ja, dat. Ja, en wat als ik terugkijk naar mij, dacht ik, ja, ik snap het gewoon. Dit klopt, weet je wel? Dat gewoon, ja, prachtig. Ja. Ja, als je het koppelt aan rituelen, dan is het oeroud. Ja, als je kijkt, Hellinger, ja, ik heb daar dan ook eens een filmpje of een cursus van gevolgd van die Afrikanen die dan een verhaal doen waarom dat vandaar komt. Ja, dan zie je dat iedereen in de hut in Afrika zijn positie had, zijn plaats. Dat zie je in India ook met het kastensysteem. En met iedereen heeft zijn plaats. Een junior en een senior heeft regels die gerespecteerd moeten worden. Ja, maar goed, ik werk nu wel niet meer zo strikt met die ordening. Ik ben ook eens bij Bert Hellinger is ooit gekomen naar België. En dan deed hij zo die nieuwe stijl van opstellingen. Ja, dat hij met weinig mensen kleine dingetjes deed. En dat was heel krachtig. Het was puur voelend, geen zinnetjes, niks meer. Voelen gewoon, kijken. En dat was ook confronterend. Want daar zijn ook veel mensen boos geworden. Die zeiden, ja, ik betaal hier, ik weet niet hoeveel. En uiteindelijk doe je geen opstelling voor mij. Terwijl hij eigenlijk hele kleine dingetjes deed. En ja, bij sommigen stelde ik ook wel vragen. Maar eigenlijk gebeurt het daar wel veel. Mm-hmm. Maar dat is ook wel de ontwikkeling die je in de laatste jaren ziet, hè, eigenlijk. Ja. Daarom denk ik ook dat je nu steeds meer verschillende opstellingen hoort, zeg maar. Hè? Dus iedereen vindt zijn eigen weg daarin en het is ook wel vaak een combinatie van. Maar je ziet als je in grote lijnen kijkt, wat mij opvalt, en verbeter mij als ik het niet juist heb. Maar ik vind dat het ook veel meer op het innovatieve gaat en dat het niet meer de ouderwetse, alleen maar. Ik vind nog steeds dat een deel ook oké. Weet je, ik denk dat we alles moeten insluiten. Want in sommige situaties kan dat natuurlijk ook weer heel goed zijn. Hè? Dus, maar je ziet die ontwikkeling en die vind ik heel interessant om te volgen. En eigenlijk zie je ons weer teruggaan. Nou ja, wat jij ook zegt, naar de inheemse of naar de rituelen. Daar komen allemaal weer stukken shamanisme heel erg, is natuurlijk heel erg in opmars. Nou ja, dat was er al wel natuurlijk, maar ik zie toch steeds meer mensen die het combineren. Ja, dat is mooi, dat vind ik, ja. Het brengt ons ook bij het shamanisme, en dat is die oeroude, ja, kennis van het leven. Ja, het brengt ons terug bij de natuur en onze oorspronkelijke natuur, en dat vind ik mooi, dat in die zin komt dat, voor mij matcht dat heel goed met de Ayurveda. Ja. En als ik jouw cursisten of klanten of deelnemers vind ik zelf het mooiste woord, zou vragen, wat zouden ze dan zeggen, wat voor opsteller of wat voor type jij bent? Ja, ik weet dat zo niet zo. Ja. Wat voor type? Maar ik had gisteren wel iemand die nog twijfelde of ze bij de cursus ja of nee, en hoe werk jij met dit en dat, ja. En ja, ik heb dat mezelf. Ik ben iemand, als ik het aanleer, nu die 1-op-1 aanleer, ik werk in kleine stapjes. Ik doe geen grootse dingen. Mm-hmm. Kleine stapjes, zodanig dat mensen stap voor stap de dingen aanleren. Ja, ik denk dat toch wel typisch voor mij is in het aanleren, kleine stapjes, alles goed uitleg, dat mensen structuur, methodiek, dat ze dat heel goed begrijpen, aan de slag kunnen gaan. Dat is ook belangrijk, hè? Dat mensen leren dat ze ook aan de slag kunnen gaan. Mijn opstellingen zelf dan live, ik werk rond thema's. Ik ben daarin ja, een beetje uniek dan de rest. Ik werk gewoon rond thema's. En die vertrekken een stuk vanuit Ayurveda, die filosofie, die... Ja, ik denk dat ik gewoon creatief ben misschien. Ja. Ja, want je hebt ook creatief opstellingen, had je ook, toch? Want toen had je het losgekoppeld, zeker. Ja, ik heb het losgekoppeld. En opstellingen.
En ik heb 3 jaar, ik denk 3 jaar heb ik voor corona, heb ik eigenlijk opstellingsdagen georganiseerd in België, in Gent. En dat waren dagen waar dat 25, 30 opstellers elke workshop kregen van 1 uur. Okay. En daar konden mensen zich voor inschrijven, dat was bij eten en alles erop en eraan. En dan konden ze inschrijven voor de dag en dan kozen ze maar naar wat ze gingen. En daar hadden wij paardenopstellingen, we hadden dan ook grote figuren uit België, uit Nederland, die opstellingen kwamen, een demootje kwamen doen. Het was heel verrijkend en daar kon je al die diversiteit van opstellingen op één dag ontmoeten. Ja, mooi. Ja. Ja. Maar een leuke dag, maar met corona kon dat dan niet meer en ik heb dat stopgezet. Ik heb niet idee dat ik dat nog moet doen. Maar dat heb ik toch 3 jaar gedaan en dat was wel een mooie beweging voor België. Ja, ja. Leuk. Ja, enig. Ja, want ik vind juist, dat zei ik al in het voorgesprekje, dat ik die diversiteit zo mooi vind. Want ja, net wat jij zei ook met shamanisme, gezondheid, weet je, ja, innovatief opstellen, je haalt overal zo. Voel je wat bij jou past als opsteller? Heb ik ook lang niet geweten. Nee? En dat blokkeerde mij ook. Van wat is mijn taak bij een opstelling? Dat raakt mij. En toen ben ik met die opstellingsdagen begonnen. Die evenementen. En dat klopte volledig dat ik dat deed. Maar dan ja, bij het één op één heb ik echt zo mijn draad gevonden. En dan met corona. We konden niks doen. Heb ik dan het online en met thema's beginnen werken. En ja, dit is mijn ding. Dat is echt mijn ding. Uittypen, uitspitten, verdiepen. En dus het, ja, niet alleen rond gezondheid werken, maar rond een mens zijn uiteindelijk. Gezondheid is meer dan lichamelijk gezond zijn. Het is ook mentaal gezond zijn, emoties in balans zijn, zielsconnecteerd zijn. En zijn eigenlijk de 5 lagen ook, hè? Wat je ja, de 5 lagen. Ja, ja. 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 Ja, en ik had net een vraag en ik ben hem nu kwijt. Oei. Ja, nou, wat is voor jou het verschil tussen live en online? Kan je dat uitleggen? Wat daar het verschil in zit? Ik vind online, zowel bij mijn Ayurveda-opleiding als bij mijn opstellingsworkshop, dat heel intens is. Mensen zijn niet gestoord, ze zitten alleen in de kamer en ze zijn enkel bezig met jou. Je kunt gewoon door processen gaan. Je kunt veel meer doen op minder tijd. Natuurlijk, live is ontspannend, leuk. Je hebt de pauze, je ziet elkaar, je kunt knuffelen geven, je kunt praten, je kunt dus lachen. Is minder intens, omdat er meer tussentijd is en ook meer menselijke interactie die niks bij workshop te maken heeft. En ik vind beide leuk, want ik weet mijn eerste opstelling vorig jaar dat ik dan deed na corona, nadat we een jaar binnen gezeten hadden, want België was veel strenger dan Nederland op dat moment. En dat deed ik die opstellingen en dat was dan, ik deed de eerste corona-opstelling en dan heb ik iedereen terug naar je gevoel gegaan, dan iedereen tantra. En ja. Al die mensen kennen mij zonder mondkapje, niks. En dan dat was weer het oude normaal. En dat was zo. En ik zei ze van, dat heeft mij zo'n deugd gedaan. He. En toch vind ik het online ook leuk. Ik vind het heel intens. Het is niet minder, het is anders. Maar het is zeker niet minder. Ik denk als je echt kiest voor diepe processen te gaan. Neem online. Dat gaat gewoon diep. Als je zegt, ik doe het voor mezelf online. Natuurlijk, live heb je het sociale aspect. Heb je... Een stukje ontspanning zit daar ook mee. Het licht eruit. Dan draai je een beetje muziek daartussen. En er is een koffiepauze. En je eet in de tuin. En ja. Ja, ja, want ik weet nog wel. Ik had voor de COVID had ik de CISO-tour. Waar je mee een online opstelling kan begeleiden. En ik weet nog wel toen dat ik het opstellers ging vertellen. En het eerste wat ze vroegen van kan dat wel? En weet je wel, kan je wel connectie ermee maken en is het wel effectief? En ik vind het zo mooi dat we nu eigenlijk wel ruim, nou ja, bijna, ik ben 3 jaar verder, nu ook met de COVID erbij, dat we dus hele andere ervaringen hebben en dat mensen eigenlijk, ja, gedwongen is een groot woord, maar ze zochten natuurlijk naar mogelijkheden, waardoor ik denk dat het een hele mooie verrijking is voor ons vak. Absoluut. De online deel. En ik ben niet van mening dat het het een op een met poppetjes of hoe dan ook, of met papier, met vloerankers,
of groepangst lijven. Ik denk dat alles een mooie vorm is en het is gewoon anders. Maar ik ben wel blij dat de online tool of de online vorm bijgekomen is. Ja, je bereikt ook een totaal ander publiek. Als jij altijd opstelt in een bepaalde regio, ja, die visplit raakt uit. Hè. Er is van alles. Maar als je online werkt, ja, dan heb je mensen ja, van heel ver soms. Ja, die in Nederland stalen, maar die in Griekenland wonen. Of ik heb al Vlaamse vrouwen uit Amerika gehad in mijn workshops. Ja, en dat mooi is ook, hè? Dat ja, dat is ook mooi. Ja, ja dat is, ja. Dat geeft ook een kick aan het heel. Zo van, oh, maar bij jou is het klaar 's morgens en bij ons is het donker. En, ja, het verbindt mensen op een andere manier, maar het verbindt zeker wel. Hè. Ja. Ik ben ook online werken. Heeft mij in ieder geval ook minder stress. Ja. Vind ik voor mezelf. Ik heb zo'n gratis nieuwjaarsworkshop gedaan. Ik had daar 500 man voor. En dat is ongelooflijk voor samen die meditatie. En dan een tekenopstelling. Ik werd echt door heel de groep gesteund en in die diepte gezogen. Ik heb dat live nog nooit gehad. Ja. Ja, dus. Ik vind het ook heel fijn online. Omdat ik heb gevoel dat we niet minder gestoord worden door andere omgeving. Zeker geluiden. Ja, veel... Ook studenten, mensen die les volgen, die zijn inderdaad minder gestoord. Die focus is naar jou. En in een les, ja, er is altijd een... Allee, en dat mag ook, dat goed, dat mag ook, ja. Er is een soort interactie omdat mensen elkaar al zien. Ja. En dat is goed, hè. Maar... Ik denk voor te leren, mensen die focus willen online. Maar beide zijn goed. Ik denk ook niet dat het het een of het ander is. We moeten het gewoon allemaal insluiten. Maar ik vind het wel een hele mooie ontwikkeling. En die kennis had ik toen al. En ik vind het wel heel mooi dat het nu zo opgepakt is. Ook gezien de omstandigheden natuurlijk, waren we daar wel een beetje toe gedwongen. Maar het heeft wel mooi uitgepakt, laat ik het zo zeggen. Ja. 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 Wat staat er allemaal op je agenda voor aankomende tijd? Niet zoveel, omdat we juli, augustus werken het nooit. Het is al vakantie en je moet je publiciteit verzorgen. Nee, ik zeg niet dat ik niks doe, want het is nog niks beslist. Maar wat ik wel heb, dat is 22 mei heb ik een live opstellingsdag rond je zielsverlangen. Dus die ene laag gaan we uitpikken en rond die ziel en dat zielsverlangen werken. Mm-hmm. Dat is live, dat is hier in West-Vlaanderen. En dan heb ik nog de 12e ga ik werken rond Belgische kolonisatie. Dat is in de middag, omdat ik eigenlijk één... Dus 12 juni dan? 12 juni, een collectieve opstelling doe. Met dat meisje die dus een tweede generatie is van zo'n metisse moeder, zo'n halfbloed. Heb ik gezegd, ik ga een combinatie doen tussen jouw opstelling en een collectieve opstelling. Dus ik ga ook mensen terug voorbereiden dat ze voelen dat ik dan straks een goede opstelling heb. En dan gaan we die opstelling doen en gaan we ook wel stilstaan wat het doet voor mensen. Ja, gewone Vlamingen die dan misschien denken, ik heb niks te maken met dat koloniaal verleden. Ik ga er wel nog iets mee doen in de afronding. Dat wordt het. Dat zijn de twee zaken die ik nu heb. En dan wat ik doe, juli, augustus, ik denk dat ik wel nog dingen ga doen. Voor september, oktober voorzie ik wel terug meer activiteit rond opstellen en ziekteopstelling. Ik heb nu mijn online workshop, 1-op-1 ziekteopstelling en ik wil dat ook nog live doen. Ja. Die stappen gaan live, dat wil ik ook. Maar dat moet nog een plan zijn. Dat staat op mijn verlanglijstje. Ja. En waar kunnen ze je activiteiten vinden? Op welke website? Mijn website is www.lies-amee.com. Oké, ja. Dat is goed. Ik zal het ook even in de tekst eronder zetten. Maar het is goed zodat mensen jou willen ontmoeten. Of een 1-op-1 sessie met je willen boeken. Dan is het goed om te weten waar ze moeten zijn. Mm-hmm. Ja. En Lies, gebruik je ook wel muziek in je opstellingen? Ja, vooral voor die voorbereiding, dat voelen gebruik ik muziek. En ik gebruik daarvoor altijd Indische muziek, omdat mijn contact met India niet te verliezen. En ook omdat de Indische muziek, een bepaalde muziek,
zijn trillingsverhogend. Die worden ook gebruikt in, als pijnbestrijding, ook om je contact met hogere dimensies te verhogen, te verbeteren. Dus, dan, en ik werk dan ook met dingen die toegankelijk zijn, want niet alle Indische muziek is toegankelijk. Ik werk heel veel met Manish Vyas. Die heeft instrumentaal en die heeft ook wel mantra, maar op een hele soft, open manier die echt eigentijds is. Ik ben dan ook eens opzoeken. Die heeft heel mooie cd's op Spotify, vind je hem. Heel mooie dingen zo, die rustig zijn, dat je goed bij jouw gevoel komt. En ja, die mensen toch in een soort serene sfeer brengt, die ook bij rituelen horen en die bij het opstellingswerk horen. Oké, mooi. En is daar een specifiek nummer van hem wat je zegt? Want dat ik deze podcast opneem, vraag ik aan alle opstellers of zij een nummer, één of twee of misschien wel meerdere, hebben. Zodat we samen, alle opstellers, een Spotify-lijst samenstellen. Zodat mensen gebruik kunnen maken van die lijst. Nee, ik ken ze niet van buiten, die nummers. Ja, ik heb ze opgeladen op mijn Spotify en ik kies een beetje voor dezelfde. Ik kies ook voor de afwisseling. Ja. Maar het is prima, je kan het ook later doorsturen. Als je zegt, ik heb één nummer die ik wel regelmatig gebruik, dan vind ik het wel leuk om die nummer op de lijst te zetten. Omdat dat jouw deelname, zeg maar, is. Dus dat vind ik wel heel mooi om daar... Ja. Want kijk, ik merk gewoon dat er steeds meer muziek gebruikt wordt. Of dat nou ervoor, tijdens of na, maakt eigenlijk niet zoveel uit. Of ik heb ook muzieknummers, dat doet mij denken aan het hele systemisch werk of aan het hele leven eigenlijk, zeg maar. Hè? Want ik vind dat wel nog een koppeling. En dan, dus het is een lijst waar mensen gewoon naar kunnen luisteren. Of een lijst voor opstellers die het weer in hun trainingen, workshops... kunnen gebruiken, zeg maar. Ik ga je, maar ik denk dat ik meer een cd ga doorgeven. Ik ben nu de naam kwijt. Het is eigenlijk, ik heb 2-3 cd's waar ik nummers uit. Ja, dat is goed. Ja. Ja. Lies, ben ik nog wat vergeten te vragen? Want we zijn eigenlijk heel snel in de podcast gedoken. En volgens mij is wel aardig al wel aan bod gekomen. Mm-hmm. Ja, ik... Ja, Annie, heb jij nog vragen? Want ik denk dat ik het meest verteld heb van waar ik kom, van mijn proces. Nou, wat ik nog wel wil weten, hè, want ik denk als je zo'n traumastuk hebt, dan ben je dan natuurlijk niet met één opstelling, is dat geheeld of heb je alles gezien? Dus heb je ook nog, zeg maar, trajecten? Loop je ook nog als een traject met iemand? Nee. Omdat ik zit ook met die opleiding Ayurveda. Ik heb dat met corona volledig herwerkt. Ik heb daar heel veel werk aan gegaan. Ik ben ook een beetje over mijn grenzen gegaan. Vandaar dat ik veel individueel werk een beetje aan de kant zet. Of moet er echt goede contacten zijn. Okay. Maar ik zou zeggen, bij een traumatraject... opstellingen heeft zeker zijn voordelen. Maar ik volg ook de somatic experience. Ik vind naar het trauma zelf vind ik dat een heel goede techniek, absoluut. Wat is dan de kracht van trauma in opstelling? Is vooral het helder maken. De mensen, de omgeving, de omstandigheden leren kennen waarin dat trauma is gebeurd. En daaruit ontstaat dan heel wat mededogen. Ja. Dat vind ik al een mooie shift. Maar ik zou zeggen, de trauma met de wortel... Ja, ik zou dan toch gaan voor individueel somatic experience. Dat is hier waar ik nu erg achter sta. Maar met opstellingen, ja, ik heb ook thema's in mijn leven gehad. Ik had wel bepaalde dromen, maar ik wist bepaalde dingen niet. En dan was er eens iemand die dan zei, ja, maar ik heb het best en ik werk met de IOPT en dit en dat. En dat is dan zo met Frans Roepert die woordjes opstellen. Ja, die heeft dat gedaan voor mij. Die heeft daar zo'n lading uit gehaald. Maar dat was ook geen nazorg. Ja. Dan ben ik bij iemand geweest die dan met somatic werkte. Mm-hmm. En er is wel veel in beweging gekomen. Maar ik werk niet met de IOPT, maar ik ervaar wel, je ervaart wel als je in een opstelling bent, dat je op trauma loopt. En ja. In mijn praktijk ging het dan soms overschakelen naar somatic. Maar ik ervaar ook van,
als je daarbij komt en je maakt het gewoon helder, die omgeving, de omstandigheden. Omstandigheden van de moeder, de vader. Ja, De dat is al heel helend, hè? omstandigheden. Dat is Dat al. is zeker helend en dat, ja, die mededogen komt daar. En ik denk dat daar ook bereidheid uit komt om mensen om dan echt aan de slag te gaan met een, echt met het trauma op zich. Omdat ze de omgeving kennen, er is mededogen. Is het helemaal geheeld? Nee, maar ik denk dat je opening maakt om er verder mee te werken. Ja, En, maar ik denk dat dat al een hele grote opening is. En die ja, heeft ook weer zijn tijd even nodig, denk ja, ik. zeker. Ja, ja. En ik denk dat dat, ja, de bijdrage is van opstelling naar traumawerk. Helder maken. Ja. Omstandigheden helder maken. Ja. Ja. Ja, maar is eigenlijk ook heel mooi. Hè? Ja, dat is heel mooi. Want dat, maar dat vind ik ook zo mooi, en dat zeg ik wel vaker in deze podcast. Wat ik ook heel mooi vind aan een opstelling is dat iedereen blijft op zijn of haar benen staan. We nemen het niet over, we maken het alleen maar helder. Zoals jij, Ja. met de woorden van jou. Ja, En dat vind ik ook mooi, want dat, daar zit ook de kracht. Zeker weten, de kracht zit in het helder maken en niet in al die interventies. Nee, en ook niet in het overnemen, in het zorgen, in het. Daar, weet je, daar nee. Nee. Ja, mooi. Nou, ik vind dat het daar wel heel mooi mee af te sluiten, want dat maakt wel de kracht van jou, denk ik, zichtbaar. Het helder maken. Ja. Dank je. Dank je wel voor deze interview. Graag gedaan. Ik vond het leuk en interessant. En ik vond het mooi om te weten, want Ayurveda is voor mij, was dat veel meer voeding altijd. Dus ik heb er nu ook een ander beeld daarvan gekregen. Natuurlijk is het een onderdeel, maar het is ja. Ayurveda is de kennis van het leven. Het was, ja, inderdaad niet alleen eten en drinken en slapen. Nee. Ja. Dankjewel. Oké. Okay. En nou ja, we gaan elkaar vast een keer live tegenkomen. Want zoals ik al heb gezegd, ga ik binnenkort wat meer ook op reis met de camper. En nou ja, ik hoop zeker je in ieder welkom, geval in de toekomst ook een keer live te ontmoeten. Ja, welkom 22 mei en welkom 12 juni. Ja. Ja, het is een afstand, ik weet het, maar je bent wel. Dankjewel, dankjewel. En tot ziens, heb een fijne dag. Ja, jij ook. Dankjewel voor het interview. Ja. Bedankt voor het luisteren naar deze podcast. Wil je een opstelling boeken of wil je deelnemen aan een evenement? Ga dan naar de website www.siso.com. En tot slot, ben je een opsteller en wil je ook een podcast opnemen met mij? Of weet je een opsteller die geschikt is voor deze podcast? Stuur dan een bericht naar info@siso.com. Fijne dag!